Deze enorme vuurzee zorgde er juist jong voor dat in één klap de hele risping van Akkerbouwer de Jong uit Ternaat in vlammen opgieën. Voor de brandwacht een complexe klus om het vuur uit te krijgen. Ik ben de hele nacht teruggegaan met nijblussen. En ik in ieder geval om de boel in de gaten te houden. Want er staan nog twee tanks met brandstof in die loodsen. En ja, met alle gevaren van dien. Die winnen onstraald west vanzelfs. In de ene brandstoftank zie je het 5000 liter diesel. De gastank wie al week ook nog afvult. Bij de brandwacht heb je een soort vragen over hoe het vuur zo gauw toch alle loodsen loeken koe. Hey, dat is een bloed vreemd en ik dat het zo gauw uitbreiden kunnen had. En daarom hebben wij het team brandonderzoek erop gezet om dat voor u uit te zoeken. En die ben je heel druk daarmee aan de gang geweest. Er is juist een drone team geweest. Ik om te zien van hey, wij kunnen het beste blussen. En al dit soort puzzelstukjes worden nou bijna aan de lijn van hey, wat is dit nou eigenlijk bad? Bij de brand kwamen een soort roedeeltjes vrij. Deze liggen in het hele dorp. De gemeente zet een veegauto in voor de openbare dieken, maar ook de hand worden toch inwoners uit de mouwen stutsen. Het hele dorp ligt onder met zonnepanelen onderdelen en isolatie en troep. Normaal gesproken zijn dat snoeppapiertjes en peukjes vooral en zo. Hè? Maar nu ligt er een puin op van je welste. Ik zat te denken om een stoffer een blik mee te nemen. Wat een toestand. Ik ben hier nog wel even bezig. Ook de velden van voetbalvereniging Ternaat liggen bezaaid met brandresten. Zowel het Hartveld als het trainingsveld binnen ons na de brug dicht. We hadden beslissing namen uiteindelijk in oorlezen met gemeente en voetbalvereniging dat je sneu net voetballen wordt. Je kunt het risico net nemen om hier uiteindelijk nou te voetballen, want we weten nog net wat voor troep het precies al hier is. Het warp liep het bot mij met de troffe familie. Zo verneemt ook baltjes. Nou, als je voor die mensen die er toe kwamen is vanzelf in en triest uiteindelijk. Die hadden laatste week een hutwerkje moeten om uiteindelijk alles binnen door te krijgen, rappels en siepels. Maar we bouwden dus een hele grote siepels uiteindelijk. Nou, de hele oogst is waai.